Het is 4 uur en dit is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Stellerijen uit Zwargcentra en oude ruimtehuizen in Friesland komt heel iets vaker voor. Dat blikken uit de laatste politiecijfers. Zwargcentrum Warrenhoven in Drachten is 2 jaar lang in de ban van stellerij. Een maaiwerkster werd er nou van verdacht dat ze het 10 bewoners bestellen had. Voor de middag moest deze 51-jarige dragster voorkomen. De impact is groot op Warrenhoven. Nou, de meesten die komen terwijl die denken we zijn in een veilige omgeving. De medewerkers denken we zijn hier voor een stuk veiligheid en een stuk verzorging en een stuk borging voor die zekerheden. En toch is er een van u, hoogstwaarschijnlijk, die zijn handen net heel goed in de boezem kan houden. 2 partijen hebben haar meld voor een mogelijke trosstaat van de failliete Friese stoomtreinproject. De curator onderzoekt het nou hoe serieus dat het is. Watergadingmakkers binnen wil curator Robert Verdonk net vertellen. Er is tussen de 3 en 4 miljoen euro in het project geïnvesteerd. Doel weer om van Takkemirau een toeristische stoomtreinrieden te letten tussen Snits en Starum. Om het toch nog varkort te krijgen, moet er nog meer geld op het kleed komen. Dan heb ik begrepen, maar ik moet dat allemaal nog wel onderzoeken, dat het zou moeten gaan om tenminste een bedrag van 1,7 miljoen euro. En aan de andere kant zal er ook nog het nodige geïnvesteerd moeten worden in de infrastructuur. Dat zal dan terzijde tijd van de provinciale overheden moeten komen. De politie waarschuwt voor eerste Europese pinpasdieven die op dit tijd actief zijn in Friesland. 2 vrouwen in Wolvengeer en Esterwoude binnen al het slachtoffer worden van de bende. Op deze beveiligingscamerabeelden is goed te zien hoe de mannen te werk beginnen. Ze zoeken eerst de pincode aan en lieten het slachtoffer dan al maar een verlegje. Er werd bezocht de pinpas te stellen en om te ruilen voor een ongeldig exemplaar. Nevens de politie gaat het om een groep eerste Europeanen die toch het hele land opereren. Maar we gaan ook pasjes aangetroffen hier in Wolvengeer en in Esterwoude die stellen binnen in Hilversum en in Veghel. Dus dit zijn mensen die landelijk opereren en momenteel het noorden uitzocht als hun gebied. Een vrouw uit Wolvengeer slaagt het om haar pas op het i te blokkeren. Bij een 80-jarige vrouw uit Esterwoude waard €1000 van de rekening hellen. De politie roept mensen op om tegen alert te wijzen bij het pinnen. Ziekenhuis MCL in Ljouwert heeft een nijsvaardig polykliniek van mensen die het langere tijd op de intensive care line hebben. In de polykliniek wordt besjoen of de patiënten dat toch emotionele skeeoproen hebben. Ik weet besjoen of de verdere help nodig is. De polykliniek, die ik bedoeld is voor familieleden van patiënten, gaat in januari ziepen, de eerste in Noord-Nederland. Willem Wening zal komende sneun aan de slag als tijdelijk trainer bij Harkemasse Boys. Hij stelt hier maar Konrad Ongersma ik leiding aan op de training. De club zal nog verder op zoek naar een trainer voor de periode dat Wiep Rodenhuis ziek bleef. Wening heeft hier een assistent-trainer geweest bij de Harkemasse Boys. Ondernemers tussen Dokkum en Drachten binnen op tuin hoe het nijst dat de centrale as lang omlet online wordt. Jarenlang heeft ze strijden voor een betere ontsluiting van Matthias Friesland. Transport en Logistiek Nederland had becijferen dat haar een sector als gevolg van vertraging alle jaren miljoenen skeer had. VBB Transport uit Dokkum had 20 combinaties op het dik en zit zo'n hier en daar in Dokkum dat meer dan 60% van haar lading bijkomt. Om verhuizen had ze daarom neertocht. Wol had ze jarenlang pleiten voor een nieuwe verbinding naar de Woordwei. Als wij dus nou meten wat uw voordelen binnen in yield, dan praten wij per jaar tussen 40 en 60.000 euro. Dus in wezen heb ik 18 jaar toch wel dat yield voor het smieten. Terwijl met deze manier van. Het Noordelijk Filmfestival wil in de toekomst nog meer een podium wijzen voor films uit Noord-Europa. Een volle zeeljuster bij de openingsfilm van het 23e Noordelijk Filmfestival in Ljouwert. Kings of Devil's Island van de Noorse regisseur van Marius Holst. Die kar is geen tafel. Het Noordelijk Filmfestival wil hem onderskieren en bouwt ons in identiteit. Het festival wil hem meer recht zien op films uit Noord-Europa. Wat de Noord-Europeanen doen ligt dichter bij jezelf dan bijvoorbeeld wat de Zuid-Europeanen doen. Omdat wij hier nou eenmaal ook leven en werken. En er wordt heel veel mooi werk gemaakt, dus het is heel interessant. Het waren er nog. Joen en vannacht mist en diezen. Het wordt een gratis 5 en de eerste wind die helpt aan want vrij krachtig. Morgen een schrale draai, maar een krachtige eerste wind, maar wel een soort zinnen. Het wordt dan 9 graden. En ons afweer is een kwartier uit. Je kan dadelijk zien naar Heer en naar Check. En ik meld me maar meer Fries Nijs, om 6 uur.